Ja. Ja, dat is wel een bijzonder moment geweest, het ontstaan van die Frieske top 100. Want we zijn begonnen als Frieske top 40. Ik denk dat Rijn Talsma er elkaar. En die signeert, denk ik, van ja, we moeten een idee, we moeten het hebben. We weten zo'n jongen erom denken van, wat zullen we met Christ doen? Nou, wie het in die tijd zou dat de eerste Christ die was tamelijk traditioneel invult, met een kerkendienst en wat zwiddere programma's. Maar ja, tweede Christ moest het al toch wel een beetje frivoler worden. Wat zullen we nou doen? Wat zullen we doen? En toen kwam Rijn Talsma, de toenmalige programmaleider, met het idee, een top 40. Een Frieske top 40. Ik zei ja, dat is het natuurlijk. Frieske top 40. En zo is het heel voorzichtig is jongen begonnen. En zo'n jongen, ik denk dat zo'n jongen, ja weet ik eigenlijk wel zeker, ja. Zo'n jongen er weer. Dus ja, ik denk dat zij is te ontstaan. Ik weet nog dat Pieter Wilkens een van de eerste uitzendingen mij presenteerd heeft. De tweede of derde, ik weet het niet precies. Pieter kent heel soort. Sterker, hij is de beste artiest in de Frieske top 100 wat mij betreft. Maar presenteren van een radioprogramma, ja. Wie toen wel eens wat, ik dacht, nou... Hij zit wat je in kwast. Het een aantal jaren top 40 geweest. Dan had het in 2000 of 2001 geweest. Ik denk 2001 dat Gaandersen, dat was toen directeur, die man. En toen ronden we misschien maar Herman Zijlstra al, dat hij er toen ook al bij belutsen, weet ik eigenlijk niet zeker. Maar we ronden door de gang erboven, het was 2 januari, dus ik weet net wat. En toen zei hij, toen Ron in het voorbijgaan. Oh, dat is hartstikke leuk, die top 40, kun je er geen top 100 van maken? Zei iets. En ik wie hem al voorbij. Ik zei, oké, dat is goed. En ik heb net een rondje en ik. En ja, de rest is history, zou ik Ja, ik vond het, bij Omroep Friesland hier we geen hitlist. En ik ben wel van de generatie die het grutbrucht is met hitlisten. In jongetje 64 begon Radio Veronica via Joost de Draaier met de Veronica Top 40. Daar zijn allerhande hitlisten uit voortkomen, maar dat is de moeder aller hitlijsten in Nederland, zal ik maar zeggen. Zeker toen wie het natuurlijk na je kwam dat ik de top 2000 wie er toen ik kreeg, dat kwam al je helemaal op, zeg maar zeggen, die tops. En ik hier altijd wel iets, ik luister er altijd naar en dat hier wat magisch dat je denkt, goh, dat je dat een keer presenteren mag je. En opeens mocht ik zelf een hitlist presenteren. Ik vond het een hechtepunt in mijn bestaan. En dat was echt geweldig om te doen. Het hier verder, het was puur amusement. En ik vond het fantastisch. Ja, dat wie toen. Het is nou nog steeds die eindejaarsverbroedering zit er wat in, hè? Maar in ondergrond van muziek. En bij de top 100 is het dan ook nog een mix van jongeren die hun bandjes erin proberen te stemmen, plus wat ouder publiek, wat het ook heel erg is op de Frieske zangjes meer natuurlijk, de harkzangjes. Dus het is een enorme mix aan stijlen in die top 100. En dat maakt het natuurlijk wel heel erg leuk. Het verbindt jong en oud, dus dat ja. Overigens, bijzonder natuurlijk, dat weer de weer nog geen internet, hè? Dus wij maken een campagne, eigenlijk wat u de losse pols, met een advertentie in de kranten. En dan zeggen we, kom maar een Frieske top 40 en jou is de top 5. En dan zie je er een bonsje in de advertentie en die konden de mensen dan weer naar huis daar opsturen. Dat is echt geweldig. En dan moesten we al die dingen moesten we tellen. Nou heb ik me daar bij Dwan gehouden, maar ik weet nog dat Jan Ottervanger, toenmalige collega Jan Ottervanger, dat hij hem daarmee bemoeid had. En die had dan uiteindelijk uit al die stemmen, wat het reinde van die briefjes uit de Leeuwarden kranten, werd echt heel goed op gereageerd. Had hij daar een top 100 uit destilleerd. En ik kan mij de nummerieën nog goed herinneren. En wat weer de nummerieën? De naaie van de kast. Dus ja, ik denk dat zij is te ontstaan. Ik herinner me 2 dingen, wil ik eruit halen. Ik herinner me het moment dat Ja, nou dat is een heel apart moment eigenlijk. Wim Brons en ik binnen een keer net uitkomen, qua tijd. Leek op stik verbinden. Die wien kwam op een gegeven moment in de studio in het einde van ergens in de top 10. En die dat leek op stik dat we hun grote hit doen. En die wien met Stwaan en die staat een heleboel op stelten. Dat stip je nog heel erg bij. En toen iemand even net goed voor elkaar. En toen moesten we naar 46. Dat was een enorme deceptie, want we waren net op televisie toen en dan zegt letterlijk die televisiecijfers, dat klapte werkelijk als een plumpudding in elkaar. Mensen, het woel gewoon net meer na 16. Maar wij moesten dat wel aanmaken, want we gingen de nummer hier nog net horen. En dat was een enorme anticlimax die ik nooit vergeten zal. En zo'n tijd ben ik werkelijk, ik heb hem heel vaak gepresenteerd, nou bijna panisch was van jongens, we moeten op tijd uitkomen. Maar dan moest ik net op de tijd uitkomen, weet je wel, het moet kloppen. En ik relateer het beide even naar artiesten. En ik weet nog dat wie wat letter, dat die 2 op een gegeven moment op nummer 1 kwam.
maar vogels. En toen hebben ze hebben bellen, Krijn en, ik denk we gingen ze beide aan de telefoon, Krijn en Jacob. En toen mochten ze hun eigen nummer aankondigen. Of mochten ze de nummer 2 aankondigen, zo wie het. En toen dachten zij zelf, want die top 10 is nooit bekend. Dus wij gingen hen bellen voor de nummer 2. Dus zij dachten, oh, we zijn weer nummer 2 worden. En ze gingen hoop nummer 1 te worden, want ze houden erin dat hiermee op. Dus ik zei, kondigen maar aan jongens, hier is nummer 2. En toen startten we Gurbe Douwstra, de Cliffs of Moher. En toen kwamen ze er dus in het intro achter van, hey fuck, als dit nummer 2 is, ja, dan ben wij nummer 1. Ach, dat was een leuk telefoontje. En het was een enorme verrassing en ze gingen helemaal uit hun dak. Dat was wel een mooi moment. En als nou juist hoe we het in kon zetten met behulp van de computers en een enorm sterke draaiboekmakker, want die hebben wij, hè. Jaantje die maakt de draaiboeken, die er geweldig in. En nou komen we uit en dat is, ik krijg altijd weer een kick als ik denk van, hé, wat is dit, hoe laat is het, 6 minuten voor 6, ja, de nummer 1, we zijn er aan tafel, prachtig mooi vind ik dat. Ja, nummer 1, ja. Ja, dus dat is natuurlijk de dingen in het Fries, die geldt voor alle platen, die is zeker als muziekman, redacteur, heeft altijd wel horen favoriet. Maar ja, Pieter Wilkens is riek beleerd in de top 40, top 100 bedoel ik. En dat is ik helemaal terug. Bij mij betreft zet het een keer op nummer 1, want volgens mij, misschien dat Knoopkens ooit eens op 1 staan, ik denk het haast net. Ik ben een ongelofelijke fan van het nummer van Ine Rijn van Wiegels Wukkelmachine. En die zit ik al jaren in die top 100. En die zal ik best wel eens een keer heegsteen hebben in het tijd dat die correct uitkomen is. Maar dat is nou zo'n nummer waarvan ik zeg, als dat nou eens een keer op nummer 1 komt, dat zou ik echt geweldig vinden. Wachtjend in de Rijn op die. Betty Okkema en de rest van Wiegels Wukkelmachine. Geweldig. Maar dat zou die misschien al eens vertellen, lijkt het mij. En oors, ja, kom ik in wat onbekender werk, waar het nooit heel is op nummer 1. Ik ben altijd helemaal wij van DJ Doelak uit Burgum komt de jongen. En mijn Dwarp, dat vind ik echt een monumentaal mix tussen poëzie en rap. Ja, vind ik geweldig. En dan was Riens Graten maar nog een keer. Ik heb het titel kwijt gehad van de Parablem bloeien. Happy. Ja.